Nou, wat komt u hier doen vandaag? Ik kom vandaag naar het Repair Café om mijn lamp te repareren. Deze lamp is nog van mijn schoonvader geweest en daar hebben we een goede herinnering aan. En er is iets kapot gegaan en ik hoop dat dat gefixt kan worden. Dat ik hem weer opnieuw kan gebruiken. Dit is het apparaat? Dit is de lamp, ja. Oh, ja. Haal hem er maar even uit. Ja. Dat is wat ik kan wel doen, maar ik even kijken wat er aan de hand is. Hij is uit het ouderlijke huis van mijn schoonouders. Ja, dat is een hele oude lamp. Ja. Dit zijn de bollen die erop passen. Ja. En die zijn heel kwetsbaar en er is er één kapot gegaan. Dat is ook jammer. Ja, en die zijn eigenlijk niet meer te koop, denk ik. Heel moeilijk. Dus ik had er dus 5 en ik heb een stuk afgezaagd. Afgezaagd? Ja, gewoon een stuk afgezaagd. Daar. En ik heb er 1 weggehaald. En ik heb de draadjes met elkaar verbonden. Ik dacht nou. Ja, het idee is leuk, maar je hebt toch wel fout. Dat is kennelijk. Deze 2 draadjes. Ja, die zitten nu aan elkaar vast en dat zat hier in die kop. En dat is alles. En toen ging het dus fout. Ja, maar kijk, deze is wel open. Hier, dat is ook niet goed. Hier, deze ook. Hier. Aha. Hier, dat geeft allemaal zijn oude draadjes. Oude draadjes. Die naakte draadjes, die komen tegen elkaar aan en dan krijg je een patsje. En dan springen de stoppen kapot. Dat is levensgevaarlijk, hè? Ook dat nog. Dus de lamp, wat moet ik nu doen? We gaan isolatieband om die naakte, in ieder geval. Want die naakte draadjes, die mogen nooit tegen elkaar aankomen. Levensgevaarlijk. Levensgevaarlijk, hè? Ja. Hier, dat is onze meneer van hier, ook voor onze veiligheid. Is. Henk, dit is wel even een teleurstelling voor mij, dat het nu niet opgelost kan worden. En er zijn allemaal nieuwe draden erin. Ja, ik denk dat de oplossing is. Als ik dit zo nu weet, durf ik het niet aan. Ja, want ze zeggen geld en geduld over het inkomen. Ik heb geen geld, maar hier gebeurt alles gratis. Ja, alles hier gratis, hè? Ja. De bedrading moet helemaal worden vernieuwd, omdat het verouderd is, het gaat verkruimelen. Daardoor komen draadjes bloot te staan en dat geeft sluiting en dat is dus levensgevaarlijk. Maar de bereidheid om nieuwe bedrading aan te brengen is aanwezig. De tas gaat leeg terug, de lamp blijft achter en dan over een tijdje dan gaan we afhalen. Oké, hè? Tot ziens! Rustig aan!